winkel en ja, we hadden al je dingen, waterballonnen, waterpistool, een buikschuifbaan, watergevechten. Ja, maar waar vecht dan? Maar mijn vrienden. We hadden hier zwembad en een van de mede-organisatoren zei: "Goh, is het leuk om iets met water te doen?" Nou ja, en zo hebben we dus een heel groots opgezet waterspektakel. Het komt gewoon goed lukken, ja? Ik help je. Doe maar. Ga maar vallen. Oeh, ja. Ja, top hè? Ja, bijna. Oh, ja. Nou, je moest die broek omdoen. Dan moest je in die tong in zitten. En dan matte je hierin daarin en derde sponsen uitkniepen. Het is een wedstrijd waar als eerste binnen 3 keer het meeste water in de ton had. Oh. En slagen dat een beetje? Nou, ik had woen. Ik had 2 keer woen. Het lokt wel. Hij was iets van, leuk. Nou, Azen die buikglijbaan er even op. Ik ben boven de 15, hè? Oh, dan meester net op. Dit is net verhypen, hè? Nee, eigenlijk net. Maar ik denk, ik pak mijn kans. Ik mocht even niet een keer, dus ik denk nou, dan glied ik even die kant op. En hoe wie het? Ja, prachtig. Weer leuk. Ja. Ik hoop dat ze het aan nog een keer door de vingers zien wil. Nou, succes! Ja, dank je. Nickelodeon op zwarte en een boetenbordje. Ja, daar gaat het om. Daar gaat het om, ja. Nou, we hebben hier een oldtimer, jongen. Ik heb hem toen gekregen van mijn zoon. Want die staat dan bij de bollencentrum. En daar komt hij weg. En die had hem daar boven staan. En dan wou ze hem weggooien. En toen zei mijn zoon, nou, mijn vader wil hem graag hebben, want die is wat rock'n'roll. En die wil hem wel in de tuin hebben. Maar wat dacht je toen hij bij elkaar met dat verzoek? Nou, ik denk, als je het hele leven nog half gek, dus ik denk, laat hem maar gewoon neerzetten. Maar ik vind, ja, je kent hem al van vroeger als een jonkje zijnde, bij anderen elkaar, laat me gaan niet. Stap me niet in de weg. Het is toch mooi? Ja. Een bloembakje is ook altijd hetzelfde, hè? Dit heeft wat. Die heb ik later toen gekocht. Want er kwam een jongen bij mij aan de deur. Hij zei, ik heb een mooie U-box voor die. Maar hij was heel breed. Hebben we een heel stuk vanaf zaagd. Peter, hebben we allemaal gatjes erin gemaakt. Hebben we een heel mooi soortje werk van gehad. En hebben we allemaal kistlichtjes erin aan. En dan zomer dan hebben wij hem alles aan, Peter. Ja, s'avonds, hè? Ja, en dan zitten we hier aan het pakje bier even. Ja. Ja. Nou, dat is wel even gezellig hoor. En heb je binnen dan ik al je rock'n'roll in de Nee. Dat heb ik helemaal niks. Nee, gewoon spul. Ik kan daar wel binnen zien. Ik kan daar wel even zien, jongen. Ja, dit is zeker heel wat anders. Ja. De meeste mensen die denken allemaal, dus een ouderwetse wagen staat ervoor. Het zal ook wel rock'n'roll binnenwezen, maar dat is niet zo. Hoe ben je hem hier zo bij komen? Hoe bedoel je het? Nou, om het zo in te richten in het... Nee, maar ja, dat is jongens stijl. Dat hebben wij, de hele familie hadden dat. Dat hebben we allemaal, hè? Ja. Ja, In het begin was dat echt specifieker om zoeken. Nou niet meer. Ja, want dan wordt het ook te veel, jongen. Ja, dat kan het te niet. veel. Als je dan loopt over de dingen heen, dat kan niet. Zie je, dit is mooi. En zo moet het ook laten, vind ik. Ja. En wat vond je ervan toen hij met het idee kwam van die Cadillac in de tuin? Ik had niet anders verwacht. Nee, want dit is even.
David die heeft al meer dingen op touw gezet allemaal, dat de mensen hem volgden. Nee, dit is Evert. Die is altijd apart, Ja. maar eigenlijk alle twee zijn we daarin. Heel lang heb ik een Amerikaan tegengehouden. Mocht ik niet een Amerikaan hebben. Jaren had hij shirt om een Amerikaanse auto. En ik denk van, oh, de pooier en de Termeijer, hè. Ik denk, zo ga je dan. Maar dat is natuurlijk helemaal niet zo, want dat was vroeger zo. En toen op een gegeven moment hadden we die groene, nou dat was mijn kleur niet. Nee. En toen kregen we die witte en dat was gewoon mijn auto. Doordat de belasting ingevoerd werd. Nou, en dan moet je keuzes maken. Ja, toen was het over. En dat was hartserend. Ja. Ja, dat We was heel hartserend. hebben leuke dingen met de hand. Ja. Ja. Ja, ze nemen een stukje van je af. Ja, we gingen naar de meetings toe en wat hartstikke leuk was. En dat is allemaal over. Daar zit mijn vriendin in, hè? Ja, maar ze willen nooit uitkomen. Weet je, willen met haar beet. Ja, het wordt hem niet. Dan pak ik ze even over de bol heen. Mail in. Dus dan geeft hij al met liefde. Ja, ik alle liefde jongens. Ze zit ook aan mijn kant, hè? Ja, daar heb ik ook speciaal gedaan. Hij is Ik trouwens. heb speciaal voor op zijn kant. Ja, Want natuurlijk. soms dat hij de deur uit komt, dan zei hij goedemorgen maat, alles goed met, die was een bakje koffie of wat anders. Ja, hij zit altijd te praten. Maar we horen, ze krijgt nooit ruzie. Nee. Ze loopt ook nooit fut, ze is altijd bij hem. Ze gaat nooit vreemd dit. Nee. Heel trouw is aan me. Ja, een best meisje. Hè? Beter zeggen, wel ruzie heen niet gaan, hè? Nee. Maar ze wel lui is, hoor. Ze doet niks voor me. Oh. Ze is lui als een beetje, want ik zelf stofzuren heb, maar ze doet niks. Ja, laat ze maar mooi zitten. Als dat een beetje koud wordt, dan haal ik ze wel naar binnen toe. Zet ik ze wel op een bankdel. Zo ben je dan ook alweer. Ja, zo, ja, natuurlijk, een goed hart. Hè? Alleen is ook maar alleen, of niet? Hè?